Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Welkom bij een nieuwe aflevering van Tori Taki. En vandaag weer Tak Tori. We gaan echt over voeding praten en kruiden en alles wat erin zit. En dat kan natuurlijk alleen met een deskundige. En vandaag heb ik hem gevonden. Hij zit hier naast me. Patrick Wongloy Singh. Hij gaat zelf vertellen wat fytotherapie is of fytodeskundigheid. Want ik maak er elke keer iets anders van dan wat het eigenlijk is. Maar basis is gewoon, wat eet ik? Wat zit er in het eten dat ik eet? En waarom is het goed of slecht voor me? Heb ik het zo goed samengevat? Vrij goed, ja. Vrij goed? Vrij goed. Oké, mooi. Ja. Welkom Patrick. Dank je. Ja, toch? We kennen elkaar al, dus we gaan gewoon tutoyeren, toch? Zoals... Tenzij u zegt nee, je moet nee, liever niet. Liever niet. Het is oom Patrick eigenlijk. Hoor. Nee, oom Patrick. Nou, om te beginnen, fytotherapie is dus de wetenschap, want het is echt een wetenschap, waarbij je met planten en plantendelen mensen kunt genezen. En het is een hele oude, traditionele vorm van genezing, wat ik al bijna 50 jaar onderzoek. Dus dat is in het kort. En voeding is daarbij een ander deel, maar ook niet minder onbelangrijk. Het is ook heel belangrijk om je voeding erg in de gaten te houden. Weet wat je eet, weet ook welke medicatie je slikt. Want ik had tot vanmorgen nog iemand die ik heb geholpen. Maar het effect was dus niet wat hij had verwacht. Want waarschijnlijk gebruikt hij ook nog hele zware middelen en dat verdrijft gewoon de planten. Planten werken heel gestaag, dus langzaam aan, maar gedegen. En chemische middelen werken vaak heel snel, intensief, met heel veel bijwerkingen. Dus daarom zeg ik mensen altijd, weet wat je slikt. En altijd achter elk medicijn dat je gebruikt. Als je gaat googlen, zit er altijd even achter FK. Staat voor farmacotherapeutisch kompas. En daar zie je de bijwerkingen en wat je dus absoluut moet vermijden. En vaak ook de kosten. Wat soms in de miljoenen kan lopen per milliliter middel. Heb je daar een voorbeeld van? Van wat zou ik moeten vermijden als ik bijvoorbeeld paracetamol zou nemen? Sowieso paracetamol. Het is, wat ik ervan heb gelezen, een hele rijke familie. Dat heb ik ook van vorige week gehoord. Heeft als het ware een wet ingesteld vanuit Amerika. En vanuit de aardolie, het waren aardolieproducenten. En die hebben dus later die hele markt zo'n beetje bestierd. Maar ook de curriculu, dus de voorgeschreven bestanddelen van een medische opleiding, werd door hen bepaald. En dat weten vele mensen niet. Waardoor paracetamol, het is een bijstof gemaakt uit aardolieproducten. Als je daar te veel van neemt, dan krijg je leverbeschadiging. En dit is iets wat veel mensen nemen, paracetamol? Heel veel, heel veel. En nog wat anders, alcohol. Degene die drinkt, jammer voor ze, maar alcohol is echt zeer kankerverwekkend. En ik heb vorige week van iemand gehoord dat WHO dat nou ook heeft bevestigd. Alcohol? Maar alcohol. Dus alles? Alles. Geen borgo meer, geen... Nee, je kunt het wel gebruiken als je een goed werkend immuunsysteem hebt. Maar het moment dat je chemotherapie zou krijgen, dus dat je onder behandeling bent voor bepaalde kwalen, hele nare kwalen, kanker bijvoorbeeld, dan heb je een beschadigd immuunsysteem dat zeker 5 jaar nodig heeft om weer te herstellen.
Als je daarbij alcohol gaat gebruiken, dan heb ik gezien mensen, dus internationaal, binnen 3-4 weken zijn ze overleden. Dat gaat heel snel. En wanneer is dit ontdekt? Want WHO heeft het dus nu bevestigd. Ik heb dit 15 jaar geleden gelezen in stukken van de WHO. Ja. Ik heb het met professoren besproken, maar één heeft mij het bevestigd. Dat is iemand waar ik samen mee heb gestudeerd. En al de anderen hebben het ontkend. En daardoor heb ik ook dierbaren verloren. Want die waren zo overtuigd van wat de witte jassen zeiden. Ja. En ik draag geen witte jas. Maar ik denk niet dat ik minder geïnformeerd ben. Want ik heb ook die opleiding geneeskunde gedaan. Oké, Ja, dus het oog wil wat blijkbaar en dat men dan meer waarde daaraan hecht dan gedegen kennis. Ja, het is denk ik gewoon een stukje ontzag wat men weet. En dat men dus ook denkt van nee, die zal het beter weten. Terwijl er mensen zijn die heel veel de diepgang hebben. En dat zelfs professoren verbaasd staan over de snelle reactie en verbetering. Onder andere wat ik je dus in de vorige uitzending had verteld over die man die nooit had gerookt en gedronken. En hij is geprikt, die bekende prik. En nu heeft hij dus mesothelioom ontwikkeld, dat is asbestkanker. En ik ben bijna er zeker van dat hij dus misschien amper met asbest in contact is gekomen. Ja, is gewoon vergiftigd blijkbaar, als je het zo mag noemen. Met ja, ik ben niet goed in de medische termen, maar de bijwerkingen zijn... ik gebruik het woord gif in de zin van ik heb troep in mijn lijf gekregen. Ja, dat vind ik ook. Want ik heb ook een vrouw die had 2 van een bepaald merk, ga ik ook niet noemen. En daarna een booster. En toen had ze binnen 3 weken, had ze aan beide borsten borstkanker ontwikkeld. Ze heeft heel Europa afgezworven. En toen heeft mijn familie met mij in contact gebracht. En ik heb er gelukkig binnen 2 maanden was ze schoon. Maar ook raar, daarna hoor je ook niks meer van de mensen. Maar ook dat zie ik door de vingers, want ik ga niet mensen veroordelen. Mensen zijn zoals ze zijn. En ik vind waar je dus bent gekomen, doe wat je moet doen. En veroordeel mensen niet, want we zijn niet beter dan een ander, maar ook niet minder dan een ander. Maar ik vind waar je kan, moet je dus proberen te helpen. Maar je zou zeggen, als je bijna op sterven na dood bent en je wordt geholpen en je overleeft het, dan mag je daar wel iets meer erkenning voor geven, zou je zeggen, toch? Pascal, ik word dit jaar 65. En als ik je vertel wat ik allemaal heb meegemaakt, is dit wat je zegt is echt een utopie. Okay. De waarheid is echt, de werkelijkheid is echt anders. Ja, nou ja, oké, dan is het maar zoals het is. Precies, maar je leert ermee om te gaan. Want eerst deed het wat pijn, maar later denk je van ach, je neemt weer een ander project, je helpt weer een ander en zo ga je verder. Maar hier wil ik wel even over praten, want over het algemeen, hè, we staan pas stil bij onze gezondheid op het moment dat het slecht gaat. Klopt. Wat moet er gebeuren om dat om te buigen? Dat we eerst met gezondheid beginnen voor al het andere. Ik denk ten eerste gewoon alvast bewust zijn. Weet wat je eet. Weet hoe je eet. Let op je medicijnen die je krijgt van artsen, van anderen. En dan kom ik weer op bijvoorbeeld alcohol. Heel veel mensen pretenderen dat ze heel veel weten van kruidengeneeskunde, wat niet zo hoeft te zijn. Want ik ken ook mensen vrij dichtbij die kruidengeneesmiddelen mengen met alcohol. En dan heb ik gezien dat mensen dus die ze het heeft gegeven, het zijn het inmiddels wat ik hoor al 11 overleden, en die zijn dus binnen 3-4 weken, net wat ik dus uit mijn ervaring ken, overleden. Dus ga naar de juiste mensen voor de juiste behoeften. Ga niet naar een slager om een koelkast te kopen, want dat soort zaken gebeuren vooral bij ons in Suriname. Iedereen die maar wat roept, die krijgt een bepaalde autoriteit en daar kan het behoorlijk fout in gaan, heb ik gemerkt. En als je dan gaat kijken, zeg maar, want dit zijn stappen die je kan doen. Maar ik ga het even praktisch maken. Ik ga naar een feestje en ik zie het, er is gezelligheid, hè, er is alcohol, er is eten, noem het maar op. Men denkt van, ja, lekker. Maar eigenlijk moet de gedachte zijn van, wacht even, wat ga ik nu in mijn lichaam stoppen en is dat handig voor mij, ja of nee? Oké, dat is een heel mooi voorbeeld, maar dat denk ik ook. Ja. Je moet ook lol hebben in je leven. En als je weet dat je niet aan de chemo bent en niet aan medicatie die absoluut alcohol niet verdraagt, neem gerust een borreltje.
Houd op 2 voor die avond. Want je moet ook plezier hebben. Je moet ook lekker kunnen eten. En je gaat niet naar een feestje iedere keer met een antenne van... Oh, waar moet ik op letten? En dan ga je krampachtig leven. En dan kom je in een andere fase. Dan krijg je psychische klachten. En dat wil je ook niet. Ja, je moet die balans, precies, je moet die balans bewaren. Maar je moet ook weten, drink schoon water, voldoende water, niet te veel. Want ook mensen die dat hebben overdreven zijn overleden. Ja. Vermijd bijvoorbeeld dingen als Ajinomoto, Fiching. Eet zoveel mogelijk unprocessed food. Dus geen voedsel dat is geprepareerd als corned beef en doppertjes. Eet zoveel mogelijk vers. En ik heb een periode in Suriname doorgebracht met bijna 3 maanden alleen maar kwak. Dat is een cassave-product met korreltjes. Toch? Nee, dat is paracoranti. Maar het is hetzelfde min of meer met korreltjes. Ja. En dan kun je het eten als net pap. Met water ook, toch of niet? Toch? Nee, ik gebruik het met melk. Met melk ook. Maar als je lactose-intolerant bent, betekent dat je dus allergisch bent van koemelk, kan je ook water doen of sojamelk of iets anders. Maar dan laat je het een beetje weken. Ja. Zet een beetje rozijnen erin, wat kaneel. En dan heb je gewoon een heerlijke maaltijd. Dus daarop heb ik geleefd. En toen heeft Sandra me nog gezegd van, je ziet er heel goed uit. Ik zei, ja, ik heb erop gelet. En nog een andere heel belangrijke zaak is, vermijd ten alle tijden stress. Stress is echt dodelijk. Je verstoort je hele zijn daarmee. Zie ik er niet minder gestrest uit dan de vorige keer dat je me hebt gezien? Je ziet er heel gezond uit. Ik weet niet wat er aan de hand is. Ja, maar ik dacht, ik wil het niet... Ja? Nee. Nee, maar ik dacht, ik zal niet in details treden, want ik heb ook... Je hebt je jasje even open gedaan en ik zie ook dat. Ja, dus... je bent goed bezig. Nou, ja. Nee, het is inderdaad, kijk, ik probeer inderdaad wat bewuster te zijn. Ik heb lang nog niet alles wat je gezegd hebt toegepast, maar het hoeft niet. Maar wees er bewust van. Nee. Maar vooral vermijd stress. Zorg ervoor dat je lichaam, ziel en geest ook in balans is. Vanuit mijn overtuiging, ik ben erg gelovig. Niet echt kerkelijk, maar wel heel erg gelovig. En ik geloof in de focus, de grote schepper, moeder aarde en mijn geleidegidsel. Ja. En dat houdt me op de been, want ik heb heel veel meegemaakt, maar ik zit er nog, ik word straks 65 met Gods wil. Dus we gaan gewoon door. En kijk, ik wil die al een hele tijd hier hebben in de studio natuurlijk. We hebben het vaker gehad over de Surinaamse keuken en de andere gasten die aan tafel zaten waren ook geschrokken van, maar dit gebruik ik altijd, dus, maar wat moet ik hiermee? Moet ik het dan laten? De kijkers van vandaag wil ik ook een beetje een kijkje geven in jouw keuken. Dus als je gaat kijken naar de Surinaamse keuken, waar begin je met van, luister, dit is wat we merken, maar dat moet anders, of dat zou anders kunnen qua gezondheid. Laten we gewoon het begin maken en kijken waar we uitkomen. Ik zal alvast beginnen met de boosdoeners. Echt, wat ik ken, de grote boosdoeners. Geen fastfood. Ik ben falikant tegen fastfood. Betekent niet dat ik een keertje een hamburger 1 keer per jaar zal eten. Want je immuunsysteem moet dat kunnen hebben. Maar het liefst kook ik vers. Ik heb een lezing gehouden daar in Suriname, waarbij Dagoblat, ik heb geprezen, Gadodede, waar we over lopen. Is ontzettend gezond. Ik heb ook een presentatie gehouden waarbij niemand wist dat bijvoorbeeld gonoreu en heel veel ziekten door Gadodede een hele goede basis vormen om het te herstellen. En zo meer. Maar over de keuken. Himalaya zout, Celtic zout, die 2 dingen zou ik aanhouden. Of zeezout, kasseerzout. Ajinomoto, Fiching zou ik gewoon uitbannen uit mijn keuken. Maggi-blok, uitbannen. Ik heb mensen, herinner ik me nog, in die aflevering verteld, dat Maggi-blok, als zij weten hoe dat wordt bereid, komen ze er nooit meer aan. Ik kende de directrice van de Maggi-blok bedrijf in Azië. En die heeft me verteld hoe het wordt bereid. En mijn leraar in Suriname heeft het me ook verteld. Gewoon karkassen met alles erin, ontlasting, alles wordt gestoomd met kruiden. En dat krijg je dus op je bord. En dan heb ik daar ook nog verteld dat bijvoorbeeld een bepaalde stam in Amerika, Noord-Amerika, de Pima-Indianen, daar had je dus geen diabetes, geen kanker. McDonald's,
Dus al dat soort bedrijven, ik zal niet specifiek, want dan krijg je misschien ook scheve ogen. Maar al dat soort fastfoodketens streken neer en binnen 5 jaar was het percentage van, ik dacht 0,5 in de bevolking, is toen opgetrokken naar, ik dacht 87-88%. Waarbij mensen enorm groot en zwaar zijn geworden. Kanker, hartaanval, dus hart- en vaatziekten, beroertes, al dat soort ellende zag men in verhoogde mate. En natuurlijk obesitas, diabetes, noem het maar op. Dus vanuit die basis kan je liever terug naar de bron, zoveel mogelijk raw food. Ik zou zeggen, kook het liefst zelf, want dan weet je ook wat je eet. Ik gebruik liever kasseerzout toe en veel kruiden. Bijvoorbeeld laurierblad, dat ook heel goed is tegen kanker. Bijroomblad kun je ook gebruiken om te koken. Je kan ontzettend veel kruiden die je zelf teelt, kan je gebruiken in je keuken. En heerlijk eten. Je hebt al die zaken niet nodig. Ik wil sowieso, sorry dat ik onderbreek, Ja, ik wil sowieso een tweede aflevering een keer met je gaan praten over hoe zeg je dat? Ik had het net in mijn hoofd hoor. De keuken, hoe gaan we hem inrichten? Hoe gaan we hem inrichten? En dan ga ik een heel belangrijk iets, dan moet ik erover gaan nadenken, want er is zoveel. Ja. Eén ding wat ook belangrijk is, ik vermijd ook bijvoorbeeld zonnebloemolie en andere oliën. En ik heb het liefst kokosolie. Het is wel enorm duur geworden, omdat die vraag, ik heb het misschien ook te veel gepromoot. Waardoor ik mezelf de das heb omgedaan, maar dat geeft niet. Maar kokosolie is zo gezond. Het heeft stoffen erin, en ik ga die naam ook toch noemen. Als men het niet weet, kan men het altijd opzoeken. Laurinezuur is een van de belangrijkste. Ik heb daarbij een vrouw dus geholpen die heel veel ontstekingen had in de eileiders. En ik gaf het er oraal en ik zei, ze moet het ook vaginaal inbrengen. En 6 weken later was ze dus zwanger. En ze heeft dus toen die hele ontstekingen, heeft ze dus daarmee kunnen aanvallen en neutraliseren. Want de volgende dag had ze dus echt een mok vol ontstekingsvocht, dat heel erg stonk, zei ze mij. Maar 6 weken later was ze zwanger. En dat is in 2016 gebeurd. Dus kokosolie is mijn favoriet. Je kan het nog zoveel verhitten als je wil. Je krijgt geen kankerverwekkende stoffen. Er is een hele heibel geweest, 10 jaar geleden, dat mensen, zelf artsen, die hebben kokosolie gedemoniseerd. Van nee, het is slecht. Terwijl het naar mijn gevoel niet op waarheid berustte. Want zij hadden het erover, ja, kokosolie, het stolt in je lichaam. Ik zei, als kokosolie bij 24 graden omslaat, van vast naar vloeibaar. Als je op dat moment beweert dat kokosolie slecht is en het gaat stollen in je lichaam, dat betekent dat je dan een lijk bent. Want je lichaamstemperatuur als je gezond bent is 37 graden. Dus als je zo laag gaat lopen roepen over stollingen in je vaten, dan ben je irreëel bezig. Dus dan moet je je huiswerk beter doen, vind ik. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ik probeer het op een rijtje te krijgen. Het gaat over die stolling, toch? Ja, ja. En juist verschoont het ontzettend, want het verlaagt je cholesterol. Het is heel goed tegen bacteriën, viri, het doodt HIV. Dus het heeft zoveel goede kanten, waarbij je de voor- en de nadelen goed moet afwegen. Palmolie is hetzelfde, maar ik vind kokosolie nog sterker daarin. Oké. Maar wel pure, goede kokosolie. Wat zou daar dan een voorbeeld van zijn? Want soms zie je, kijk, de kokosolie van Suriname van Coroni, ik geloof dat dat wel goed is. En dat is voor mij de beste. Toch? En ik hou ook nog van die gekookte met een beetje een vuile, het lijkt vuil, maar als je eraan ruikt, dan proef je gewoon, je ruikt gewoon van hé, dit is echt zuivere kokosolie. En wat men dus verkoopt in bakjes gebleekt met chloor, daar geloof ik niet in. Nee, want daar wilde ik naartoe, want volgens mij, je hebt toch van die natuurwinkels of eco-winkels waar ook kokosolie. Ik merk wel verschil tussen die en die van Coroni. En die zijn die gebleekte. Maar dat komt ook door de consument zelf. Want de consument vindt van ja, kokosolie, het ruikt te scherp. En dan wil men die geur eruit. Of bijvoorbeeld dat men een product wil waarbij het niet mag ruiken naar of proeven naar die grondstoffen. En dan vraag je ook van de fabrikant dat die je gaat misleiden. En dan kom ik nou op mais en zonnebloemolie.
Er zijn hele velden die men in Europa ook teelt. Maïs, rode bieten, zonnebloemen, die men teelt. Met carbofuran moet het zijn, furadan. En dat is een vreselijk kankerverwekkend middel. En ik vermoed dat daardoor die restanten in die oliën, in die bieten, in die maïs aanwezig kunnen zijn. Ik heb nog gecorrespondeerd met de overheid. En die beweerde mij dat het niet waar is. Maar ik heb die rapporten in mijn bezit. Ik heb het ook uitgeprint voor het geval ik een hack krijg. Je weet wat ik bedoel. Ja, ik snap het. Dus Staatsgeheim wordt het. nou, je zou het daar naartoe kunnen leiden. Maar ik denk echt wel dat we heel bewust moeten zijn. En niet alles moeten geloven, maar lees en vooral breed. Niet alleen wat men je aanreikt, maar lees breed. Want er is heel veel meer mogelijk dan wij zouden willen. Weet je wel? Oké. Dus we gaan het dus sowieso nog een andere keer hebben over die keukeninrichting. En dan ga ik een hele inrichting ook maken voor mezelf. Ja. Dus we hebben nu al een voorschot genomen op van, hey, wat moet je weren uit de keuken, waar moet je zo. Ik ben nog even benieuwd naar de stress, want de reden waarom ik aan je vroeg van, wat merk je aan me? Ik heb, en Baas heeft daar ook een rol bij gespeeld, blijkbaar heel lang heel veel stress met me meegedragen. En daar hebben we hebben daar dingen voor gedaan om ervoor te zorgen dat ik wat minder stress kon hebben. Wat is de relatie tussen stress en voeding naar jouw idee? Nou, als je je verkeerd voedt en je hebt daarbij ook nog stress, dan kun je je hele stofwisseling verstoren. Ik heb het zelf ook ervaren. Ik heb dus mensen ook bijgestaan waarbij ik soms maar 2 uur per dag sliep. Zo intensief was ik met ze bezig. En dan merk ik als je daarbij ook nog slecht eet. Dus je lichaam, ziel en geest, je geest is eigenlijk zuiver en je ziel. Maar je lichaam, daar krijg je die weerslag van. Ja. Als je daarbij zoveel stress hebt, dat je dus kapot gaat erdoor. Want je verstoort niet alleen je psyche, maar ook want slapen is heel belangrijk ook. Zeker binnen een bepaalde tijd, laat zeggen tussen 10 en 4, moet je echt ook je nachtrust hebben. Waarom? Omdat je dus ook bepaalde hormonen vanuit het orgaan, de hippocampus in je hersenen, die reguleren je en herstellen je. Dus het is een optelsom van wat je tot je neemt qua voeding, alcohol, gif, medicijnen en daarbij ook nog slecht slaapt. Dus je verstoort je hele stofwisseling, dat je kapot gaat. En het andere deel van Bas is dat deel van het spiritueel deel is niet hoe noem je dat? Moet je niet onderschatten. Het is zo erg belangrijk dat je ook qua spiritualiteit ook in balans zit met jezelf. Maar waarbij je voeding en wat je tot je neemt, dus qua medicijnen of wat dan ook, is erg belangrijk om te weten wat slik je. Want ik ken ook mensen die bijvoorbeeld maagverkleining hebben gedaan, maar door medicatie in plaats van het effect dat ze dus afnamen qua gewicht, stijgen ze enorm qua gewicht. En dan heb ik dus met die specialisten gepraat van, ik weet dat aan de hand van FK, farmacotherapeutisch kompas, de stofwisseling is verstoord. En die mensen willen er niet aan. Maar dan moet jij wel zelf, vind ik, voor jezelf nagaan van welke keuze ga je dan maken. En praat en overleg, blijf in contact. Maar ik merk wel echt dat je dus behoorlijk veranderd bent in je voordeel. Ook meer relaxed. Nou, ik ben blij dat te horen. En ik merk het. Ja. En helemaal wat je zegt over het gedeelte van slaap. Hè? Ik ben het wat serieuzer gaan nemen. Ik merk natuurlijk, het ging natuurlijk niet echt meer helemaal lekker. Maar vooral als ondernemer krijg je ook altijd te horen, we slapen niet, het is altijd maar doorgaan. Maar ook daar ga je natuurlijk anders naar kijken. En denk van oké, hoe lang hou je het vol als je het niet verandert? En daarom wilde ik eigenlijk ook stimuleren van oké, welke stap neem ik voordat ik überhaupt me ga buigen over andere dingen. Als de gezondheid niet op orde is, valt al het andere weg. Absoluut, het is een cascade. Dus het is net een domino effect. Ik begin altijd met zuiver water. Want laatst was er ook in het nieuws dat het water erg vervuild kan zijn. Maar sindsdien gebruik ik mijn waterkoker extra. Dan heb ik een fles. En dan heb ik gewoon mijn schoon water. 's Morgens begin ik. Want je moet spoelen. Je moet je van binnen reinigen. Omdat je hele lichaam 's avonds in de nacht
Als je voldoende je rust pakt, dan reinigt je lichaam. En 's morgens die afvalstoffen, die voer je af. Daarmee begin je. Ja. Je begint liefst met ongeslepen rijst ook. Dus niet 's morgens natuurlijk, maar liefst volkorenbrood of liefst cassave nog. Of kwak. Of andere zaken die zo goed eigenlijk als medicijn beschouwd kunnen worden. Hippocrates zei altijd ook, laat voeding je medicijn zijn en laat medicijn je voeding zijn. Dat betekent, wat je tot je neemt qua voeding is zo belangrijk. En je gaat er niet snel ook je gaat er niet snel merken dat je heel snel eraan onderdoor gaat. Het zijn processen van opstapeling, van vervuiling in je lichaam. Dus neem ook af en toe een hele goede reiniging van binnen. Vooral veel ruw vezel eten. Ik heb laatst ook iemand verteld, je houdt van boulanger, aubergine. Maar waarom zou je, een familielid, waarom zou je die schil eraf halen? In die schil zit namelijk veel ijzer. Dus je haalt eigenlijk, net als bij rijst, haal je wat belangrijk is aan de buitenkant van zo'n rijstkorrel. Ja. Daar zitten enorm veel vitamine en mineralen. Dat polijst men eraf en je krijgt eigenlijk afval als die witte rijstkorrel. En het afval gaat als slijpmeel naar de dieren. Varkensteelt en koeien enzovoort. Dus dat stukje bewustzijn, daar gaat het om, denk ik. Als je dat als basis aanhoudt van, wat ga ik nou tot me nemen? Hoe ga ik starten? Opstarten met fruit. En voldoende schoon water, 2 liter per dag. En eet je daarna gewoon een goede warme maaltijd cassave. Cassave heeft namelijk ook heel sterke antikankerwerking. En bittere ook, maar dat heeft weer te veel. Dat gaat de andere kant op. Dat gaat dan weer de andere kant op dan. Nee, je kan jezelf vergiftigen daarmee. Ja. Daarom kom ik dus nu ook, want ik weet niet hoe lang we totaal hebben. Nog een paar minuutjes. Oké. Ook Sopropos is verboden in heel Europa. En Sopropos is werkelijk heel, hadden we al gesteld, heel gezond. Maar het verschil is, wanneer je dat wil gebruiken, moet je exact weten hoe de dosering is. Want het is heel goed tegen bloedsuiker die verhoogd is. Maar als je het tot je neemt, kan je heel snel een hypo krijgen. Je kan in een coma raken. En daarom zeg ik ook altijd tegen de mensen, ga naar iemand die je werkelijk goed kan begeleiden. Die weet waar die het over heeft. En die vooral ook die wetenschappelijke achtergrond erbij heeft. Medisch. Maar dan weet je ook, je kan beter begeleid worden daarmee. Want ik heb mensen gezien die gewoon uit de tuin een hoeveelheid Sopropos blaadjes uitrukten, kookten. En gelijk bij de EHBO belanden, coma. En bittere amandelen wil ik, als je niet weet waar je mee bezig bent, kan het gevaarlijk zijn. En bittere amandelen wil ik extra voor pleiten. Het is ook in heel Europa verboden, maar daarmee wordt er schade gemaakt. En die bigismas van ons zeiden niet voor niks wanneer ze orchade kookten, 2 of 3 of 4 keren, kookten ze het op. En waarom? Om het blauwzuur eruit te krijgen. Maar ik heb op dit moment ook een vrouw met kanker. En ik heb er ook gezegd, neem 2 tot 3. Eigenlijk 2 abrikozenpitjes, want dat heeft ook blauwzuur. En het is fantastisch om kanker tegen te gaan, als je bittere amandelen niet kunt vinden. En als je dan zeg maar, want bij orchade zit natuurlijk ook nog heel veel suiker. Klopt. Heeft dat ook nog een bepaalde tegenwerking dan? Nou, kijk, net wat ik zeg, zolang je een gebalanceerde gezondheid hebt, suiker moet je niet te veel tot je nemen. Maar er zijn zelfs ook kruiden die je inname van suiker beperken. Maar, zuiver. Ja. Juist. Maar wanneer je dan op de hoofdlijnen gaat letten, dan, wat ik eerder zei, van je komt op een feestje, dan ben je heel krampachtig van nee, ik mag geen borreltje en zo. Maar je hebt een goed functionerend immuunsysteem. Dus geniet ervan, maar met mate. En vooral reinig je ook regelmatig. En één ding wat ook heel goed is, heb ik ook in Suriname vaak gebruikt en meegenomen, churu. Kennen jullie dat? Ik ken churu niet. Oh, probeer het. Het reinigt je bloed. Het reguleert je bloedsuiker, je bloeddruk. Heel belangrijk kruid in Suriname. En velen gebruiken het nu ook. Het is in de Arabische wereld, Egypte en dergelijke, wordt het karkadee genoemd. Hibiscusbloem. Het is zuur. En als je het in heet water trekt, je kunt het ook koud drinken.
En sommigen gebruiken het met rietsuiker. En het is heerlijk en het is bijzonder gezond. Het reinigt ook je bloed. Maar dat kunnen we misschien nog verder uitdiepen dan. Want waar kan je dit in Nederland dan halen? Bij een toko of zo? Of? Bij de Marokkaanse winkels, bij toko's en... Kadegan, hè? Karkadee. Karkadee. En Maar dat is populair is het hibiscusbloem. Hibiscusbloem, oké. Ja. Dus dat kan je bij wijze van spreken in je gezond water doen of in je heet water doen om mee te reinigen? Zeker, als thee. Maar je hoeft er geen suiker, echt wel liever rietsuiker. Want ik zou iedereen witte suiker is bewerkt. Ja. Ja, zeker. Dus liefst zo onbewerkt voedsel tot je nemen. Zo min mogelijk bewerkt. Oké. Je bent, in mijn ogen ben je een lifesaver, want je redt levens. Ik ga je die erkenning wel geven als anderen het niet geven. Dus ik ben blij en wat ik zeg, ik heb het voorspeld. We hebben een half uur gesproken en toch weet je bent nog lang niet klaar, want je wilt nog dit uitdiepen en dat. Het is dus zoveel, zo breed. Dus ik ben blij dat we er nog een vervolg aan geven. Ja. Maar vandaag hebben we een mooi begin gemaakt. Dank je. Heb je een website waar mensen bijvoorbeeld met je contact kunnen komen? Ik kom daar niet aan toe. Ik heb wel een telefoonnummer, dat kunnen ze via jou krijgen, dat heb je. Oh ja? Als ik wat kan doen. Vind je het goed als we het vermelden bij het filmpje, dat we het bijvoorbeeld hieronder editen of iets dergelijks? Dat zou kunnen, maar het kan ook bijvoorbeeld via baas. Oké, dat is goed. Omdat ik eigenlijk elke dag zo geconcentreerd ben, dan kan ik geen website behoorlijk in de lucht houden. Ik ben echt met de mensen 1 op 1 bezig. Om het goed te kunnen doen. Oké, nou in ieder geval als je nou vandaag denkt van ik wil echt spreken met Patrick, neem contact op met Kulturo TV. Dan zorgen we ervoor dat het telefoonnummer gecommuniceerd wordt en dat u dus in contact kunt komen met Patrick. Yes? Patrick, dankjewel voor vandaag. We gaan gauw een afspraak maken voor een vervolg voor de keukeninrichting. Yes. Dus dan krijgt u ook te horen wat moet ik doen qua basis, wat koop ik, wat moet ik weggooien vooral en hoe ga ik ervoor zorgen dat ik mijn dagelijkse routine kan vormgeven. Ja, toch? Ja. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. En bedankt ook. Ja. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Una de Westra Namang, vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland. Yeah.